Het begon als een gewone vakantie voor de snitserzussen Anita en Everdine van Veen. Op visite bij haar zus Dora, die het krekt daarvoor naar Amerika emigreren wie. En bij zijn reis jaren vanzelfs ook een visite onder de Twin Towers. Die dag ervoor zonden we eigenlijk naar de Twin Towers. Maar toen werd het wat bewolkt. Dus toen hebben we gekozen om die dag naar het Statue of Liberty te gaan. Die is wie het mooier waar. Dus toen zonden we naar de Twin Towers. Dus mijn zus en haar man hebben ze op het trein zitten. En op een gegeven moment... en we gingen wel jaard van er weer een liets vliegtuigje in vliegen. Maar ik dacht, nou, valt wel mooi. Dan gaan we wel in die orentour. Of het zal wel mooi vallen. En maar op een gegeven moment waren de trein stilzetten. En iedereen moest eruit. En de trein is verder in naar Manhattan. Wat de zussen dan nog net weten is dat Manhattan verloren is in één grote chaos. Wanneer kreeg je hem terug dat het echt goed mis was? Ja, toen die man, een man op het station, die kreeg telefonisch contact met iemand die hem dingen vertelde de hele tijd. En hij is toen helemaal te trillen, zei ik, hoe nadien zijn telefoon bijna beter horen. Dus dat weten wij inderdaad toch heel goed. Ja. Dat het heel erg mis was, dus inderdaad. Toen dachten wij van, het is hier oorlog of zo. Eerst een schofletter komt het besef van de zussen hoe lokkig ze eens west haar. Door Vincent die gingen dan naar hun werk daar. Daarom gingen we die tijd vet. Maar stel dat het een uur eerder was, dan gingen we erop staan kunnen. Rap na 11 september werd bekend dat de aanslagen het werk waren van moslim-extremisten. Een skok van de meeste moslims in de vraat. Wat dacht u toen u dat hoorde? Dat kan niet. Dat kan echt niet. En moslimse mensen kunnen ze zo'n gebeurtenis niet maken. De spanning tussen de bevolkingsgroepen roemde naar de aanslagen heeg op. Op verschillende plekken in het land waren gebouwen onderkalken en zelfs in de brand stutsen. Wat betekent 9/11 nou na het zien hier eens nog van de moslims? Nu merken we niet zoveel, maar de eerste paar jaren hebben we echt gemerkt. En nu, ja, vanaf die tijd hebben wij goede contacten met de Friese mensen of Sneekse mensen. Heel veel informatie uitgedeeld via scholen en de andere gemeenschappen.